Goedenavond, het is zaterdag 25 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Veelal positieve reacties op het nieuws dat het toerisme in kleine stapjes weer op gang mag komen in Zeeland. De veiligheidsregio maakte gisteravond bekend dat eigenaren van recreatiewoningen daar weer mogen slapen, dat de strandhuisjes opgebouwd mogen worden en dat horecaondernemers hun huisjes, kamers en appartementen weer mogen gaan verhuren. Veel ondernemers zijn blij met deze stap. Ja, dat denk ik wel. Het is een eerste stap op weg naar. En ik denk dat het heel goed is dat we die stap gaan zetten. Zullen we met elkaar veel van leren. Hoe kan het? Hoe gaat het? Dus ik vind het een hele belangrijke stap en eigenlijk wel goed nieuws, ja. Laat ik het zo zeggen, ik sta niet te juichen, maar ik sta ook niet te huilen. Het is een stap vooruit. Er zijn natuurlijk collega's die hadden even wat meer verwacht en gehoopt en dan valt dit tegen. Om de toeloop van toeristen in de hand te houden zit er wel een maximum aan de verhuur. De bezetting mag niet boven de 15% uitkomen. Nou, we zijn allemaal realistisch. Hè? We hebben allemaal, en we moeten het samen doen, hè, het coronavirus. En die bewustheid is ook bij de ondernemers. En laten we die eerste stap nou zetten met elkaar. Kijken waar we tegenaan lopen. We leren daar allemaal van. Dus ik denk een belangrijke eerste stap. Brinkman denkt dat de eerste stap psychologisch heel belangrijk is. Als de deur een beetje open gaat, dan gaan mensen er weer in geloven. De afgelopen weken krijg je meer annuleringen en bijna geen boekingen. Want mensen weten niet van ja, straks dan moet ik mijn aanbetaling doen en kan ik niet komen. En ja, als de deur op een kier gaat, dan komt er leven in de brouwerij en dan geloven mensen er weer in. En dan durven ze ook weer te boeken. Veel recreatieondernemers zitten te springen om gasten en om inkomsten. De nood is hoog en dat zal nog wel even duren. De onzekerheid is nu natuurlijk nog steeds groot, want nu gaan we een klein beetje open, maar ja, het heeft al een berg gekost en het gaat zeker nog geld kosten, want 15% is natuurlijk ook maar weinig. Gisteravond is op straat in Middelburg een schot gelost, maar niemand raakte gewond, meldt de politie. Wel raakte een geparkeerde auto van een buurtbewoner beschadigd. Het incident gebeurde in de Keurhoven rond 9:30. De politie heeft de omgeving afgezet en uitgebreid onderzoek gedaan. Eerder op de dag was in diezelfde straat een vechtpartij. Wellicht dat het schietincident daar ook mee te maken heeft. Er worden getuigen gezocht. De drive-thru condoleance. Het klinkt kil en afstandelijk, maar toch is het een oplossing om mensen afscheid te kunnen laten nemen van een goede vriend of kennis in tijden van corona. Het is anders, het is, ja, toch heeft ook wel iets spannends van hoe doe ik dat nou, hè? Zo op afstand ook mensen je medeleven betuigen, hè? Het condoleren. Hoe doe je dat vanaf afstand, je medeleven betuigen? Ja, toch met symbolen, met handgebaren. Hè? Ik zie mensen vanuit de auto een hartje maken of even een hand op het hart leggen, een vriendelijke knik. Ze kunnen natuurlijk op afstand ook wel wat zeggen, maar ja, je mist het fysieke contact. En ja, dat is niet anders, hè? Daar kunnen we niet omheen. Het is dus niet anders. Maar hebben we hier te maken met een nieuwe werkelijkheid? En rijden we in de toekomst niet meer in een rouwstoet, maar naar een drive-thru condoleance? Ik hoop het van niet. Maar dat geldt niet voor iedereen. Ik merk nu al wel bij deze familie dat ze zeggen, goh, wat is dit mooi, hè? Dit kan misschien ook wel zo blijven. Want door deze nieuwe opzet konden vrienden en familie van Co van den Berg afscheid van hem nemen. Op een voor hem speciale plek. Het autoschadebedrijf van zijn zoon. De horeca kreeg deze week opnieuw een klap te verwerken met de verlenging van de maatregelen om het coronavirus tegen te gaan. Door de overheid is besloten dat de sector tot in ieder geval 19 mei dicht moet blijven. Bij het koffiepand in Middelburg hebben ze iets bedacht om toch wat te verdienen. Een afhaalservice waar je zelf mag bepalen hoeveel je betaalt. We hebben veel ondernemende klanten ook, die nu ook worden geraakt door deze crisis. We wilden heel graag opengaan voor afhaal, maar we vinden het wel belangrijk dat iedereen kan blijven komen. Dus iedereen mag helemaal zelf bepalen wat ze betalen. En daar werd goed gebruik van gemaakt. Want nu iedereen veel thuis moet zitten, is een lekker bakje koffie schaars. Ik durf bijna niet te zeggen, maar ik heb alleen een Senseo-apparaat. Dus dan snap je wel dat ik het een beetje beu ben. Ja, ik heb echt koffie nodig uit de stad. Ik maak zelf thuis ook koffie, maar dat is nooit zo lekker als, eerlijk gezegd, als in de stad, als bij een koffiepand. Dus ja, heerlijk om eens weer eens echt goede koffie te drinken. Dat geldt voor meer mensen. Want Treur niet zag haar voorraad in de 2 dagen dat ze open was snel over de toonbank gaan.
En ondanks de zuinige Zeeuwen is het bepaal wat je betaalt principe een succes. Er zijn heel veel mensen die echt heel erg lief en gul zijn en die juist meer betalen dan wat er normaal betaald moet worden. En er zijn inderdaad ook mensen die zeggen, nou ja, ik betaal nu wat minder en ik hoop dat ik straks weer gewoon de volle pond kan betalen. Een succesformule is natuurlijk voor herhaling vatbaar. En hoogstwaarschijnlijk is de zaak volgende week opnieuw open. We begonnen vandaag, terwijl er druk gewerkt werd hier, met veel bewolking. Je kunt immers maar ook beter de aardappelen in de grond hebben voor de regen komt. Of we kunnen ook heel goed de eerste snee binnenhalen tijdens deze momenten. Het kon allemaal vandaag, want we kregen in de loop van de dag steeds meer zonneschijn bij een iets lage maximumtemperatuur rond 14 graden. Vanavond en vannacht zijn er ook opklaringen en wolkenvelden bij minimumtemperaturen rond 5 graden met een zwakke noordoostelijke wind. Morgen hebben we in eerste instantie ook wel te maken met bewolking, maar in de middag gaat de zon weer volop schijnen en de maximumtemperaturen komen wat hoger uit tussen 15 en 18 graden. Koningsdag wordt ook vrij zonnig met een wat hogere temperatuur rond 20 graden. Maar daarna krijgen we dan te maken met wisselvalligheid, regen of buien, soms ook onweer en een lagere temperatuur rond 16 graden. Tot zover Zeeland nu. Straks dan ben ik weer bij u terug met het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.